Peter Schep, nog anderhalve maand. Dan gaat het wielerspectakel weer beginnen in Ahoy. Ja, voor mij kan het nu al beginnen. We zijn er klaar voor. We hebben het veld compleet en het programma ligt er. Dus laten we maar starten. Wat kunnen we gaan verwachten in Ahoy? Ja, we hebben het programma ten opzichte van vorig jaar, waar we al heel blij mee geweest zijn, hebben we nog verder uit kunnen breiden. Dus we hebben nog een duur programma voor de dames erbij. Sprint dames wordt nog uitgebreid naar 3 dagen toe. Dus ja, het hoofdprogramma is wat we gewend zijn van de afgelopen edities. Namelijk de hele week de duur en de mannen sprint ook. En uniek nog wel dat we zoveel Nederlandse toppers in de sprint bij elkaar hebben. Dat we besloten hebben om Nederland tegen Nederland te doen in de vorm van Team Nederland en Team Beat. Want daar wou ik inderdaad over hebben, want het is eigenlijk min of meer een onderlinge krachtmeting die ze weer gaan niet zo kennen. Wat is er zo speciaal aan die zogenaamde Sprint Cup? Want dat is de naam voor deze wedstrijd. De Sprint Cup zelf, die hadden we natuurlijk al eerder, alleen hadden we toen Interland van gemaakt. Ja, waren het niet dat we zoveel talent in Nederland opeens zien, dat het gewoon ongelooflijk uniek is om die gasten gewoon in 1 wedstrijd bij ons in een toernooi te krijgen. En nou ja, daar hebben we heel kort over gesproken en uiteindelijk zoveel goede reacties op gehad. Ja, laat die strijd maar losbarsten. Hoe verklaar je het baanwielersucces in Nederland? Nou, met name op de sprintkant zijn er gewoon heel veel jonge jongens doorgekomen de afgelopen 2 seizoenen. En ja, wat ook uniek is om te zien, denk ik dat die jongens die al jaren meedoen toch ook nog stappen blijven maken. En ik denk dat zij elkaar echt in de breedte naar een hoger niveau hebben getild. Wat voor rol speelt dan de Zesdaagse van Rotterdam in deze ontwikkeling? Sorry? Wat voor ontwikkeling speelt dan zo'n Zesdaagse van Rotterdam mee? Want dat zou ook wel een hele boost geven aan het baanwielrennen in Nederland. Ja, het is natuurlijk vrij zeldzaam dat deze gasten gewoon in dezelfde wedstrijd zich kunnen laten zien aan het publiek wat normaal voor de televisie zit. En ja, sterker nog, in dit seizoen is het zo dat het een opmaat is naar het WK wat we ook in eigen land hebben. Dus ja, ik denk dat ze daar al op scherp zullen staan in januari. Mooi voorafje in elk geval dan die Zesdaagse, als ik het dan zo mag noemen. Ja, ik denk dat iedereen daar wel heel scherp is, ja. Wat kunnen we verwachten dan in januari? Want het begint al rap eigenlijk over 1,5 maand al. Ja, nou ja, ik kijk eigenlijk naar de hele breedte natuurlijk. Dus die mannen sprint, ja, dat is sowieso knallen natuurlijk. Voor ons is altijd spannend wat er in de breedte van het veld gebeurt. Of dat iedereen fit blijft in deze weken. Dat is voor ons heel belangrijk, want anders moeten we in de laatste dagen of de laatste week nog aanpassingen doen. En in principe zijn we super tevreden met het veld wat we nu hebben, dus hopelijk blijft dat zo. Welke namen kunnen we verwachten? Ja, die eruit springen is natuurlijk Van Baarle met Terpstra, wat een unieke unieke samenstelling is van een team. Ja, en dat kwam zo op ons pad dat we op een gegeven moment dachten van, nou ja, dat zijn twee rasaanvallers. Twee gasten die ook nog eens een keer samen tegen elkaar in de finale van de grote klassiekers zitten. Dat is natuurlijk voor ons wel heel gaaf om die samen te laten rijden in de baan. En dan met de sprintcup ook nog Theo Bos, Jeffrey Hoogland, Matthijs Burgli. Man, dat als je baanwielrenner liefhebber bent, dan ga je van watertanden van samen. Ja, dat is fantastisch. Ja, als je ziet dat Harry Lafrijze tweede wordt op het WK Sprint. En dan die gevestigde namen er al bij. Ja, dat is wel heel, heel bijzonder. Tot slot, je had het ook over dat ook de dames meedoen aan de Zesdaagse. E.S. Lichtlee is onder andere van de partij. Je was nog bezig met andere namen, had ik begrepen? Ja, we zijn nog met een aantal namen bezig wat dat betreft. Het is meer zo dat ze al toegezegd hebben, alleen het contract nog niet in orde is. Dus daar kan ik vandaag niks over zeggen, maar ik ben wel heel blij over de reacties die we al gekregen hebben. Dus. Nog geen namen dus? Nee, niet de overige namen, maar Elis die is al gecontracteerd. En nou ja, de rest maak ik me geen zorgen om gezien hun reacties. Tot slot, je organiseert dit mooie wielevenement in Rotterdam. Ja, wanneer is het voor jou eigenlijk geslaagd, de Zesdaagse Rotterdam? Ja, ik kijk al naar de reactie van het publiek. Als ze de kwaliteit van de wedstrijd waarderen en de inzet van de renners. Mij maakt niet uit of iemand nou derde of vijfde wordt. Als hij zich ingezet heeft, vind ik het sowieso super belangrijk. Nou, je ziet bij ons de wedstrijden en programma, dat is zo zwaar. Dat af en toe liggen ze met de tong op het stuur. Nou ja, daar hebben we voor gekozen. We hebben een gebalanceerd programma dat ze wel tussen de disciplines zeg maar, een klein beetje kunnen rusten. Wel belangrijk om het een week lang vol te houden. Maar uiteindelijk vind ik, als het publiek het waardeert, dan zijn wij ook de winnaar.